Deze week in Le Bourgeois. De uitreiking van de Gouden Asperge in Amsterdam. En bubbelen in een bad van rode wijn. Ja, dat klinkt heel Limburgs, dat is het ook. Maar we zijn hier op de Nationale Aspergepartij in het Amstelhotel in Amsterdam. Een echt Limburgs feestje. Zo'n symbool, hè, want het gaat om een symbool, moeten we dat zien als een stukje Limburg-promotie in de rest van het land? Ik vind het zo leuk dat vroeger hadden we het zwarte goud en nu hebben we het witte goud. Hè? Dus in Limburg lijkt alles wel zwart of wit. Maar natuurlijk weten we dat er ook in Limburg 50 soorten grijs tussen wit en zwart bestaan. Maar ik vind het een mooi symbool. Het staat voor kwaliteit. Het is ook een heel bijzonder gerecht, want iedereen verheugt zich erop. Daarmee begint eigenlijk de lente, het voorjaar. En tegen de zomer gaan we het allemaal weer een beetje missen. En dan bouwt zich dat weer op de komende maanden. En tegen de winter denk je, wanneer gaat die asperge weer komen? Ja, de 10e keer al, dit feest in Amsterdam. Maar het wordt ook georganiseerd door iemand met Limburgse roots in Amsterdam, in feite. Klopt, ja. Ik ben geboren in Oud-Geleen. Kijk. En maar al vrij snel weer naar Holland verhuisd, zoals mijn moeder dat altijd zegt. Dat blijft er toch een beetje in zitten. Zeker. En ik moet zeggen, naarmate ik ouder word, ga ik het ook steeds meer waarderen. Dus ik ben ook getrouwd in Château Sint-Geerlach. De kinderen zijn daar gedoopt. Wat is nou eigenlijk de achterliggende gedachte van deze party, dit feest? Ja, dat is natuurlijk in eerste instantie de viering, de opening van het aspergeseizoen. Want het blijft natuurlijk bijzonder. Een van de weinige echte seizoensgroenten die we nog hebben. De koningin onder de groenten, in de eerste plaats. En ten tweede ook om de connectie te leggen tussen Limburg en de Randstad. Omdat Limburg nog ontzettend veel goede ondernemers heeft. En dat is mooi om ze hier ook even een podium te geven en ze te huldigen. En ook een beetje de promotie van Limburg in zijn geheel. In de rand. Absoluut, nee, dat zeg je heel goed. Ook de promotie van Limburg. En voor jou was dat een beetje dubbel in die zin dat je ook nog consul honorair bent van Oekraïne. Er zijn ook een paar gasten uit Oekraïne en ja, dat is natuurlijk minder feestelijk. Dus enerzijds is het feestelijk en anderzijds Ja, het is natuurlijk verschrikkelijk wat er gebeurt op 2 uur vliegen hier vandaan. En ik was afgelopen weekend nog in Limburg en dan rij je door alle dorpjes en je ziet toch heel vaak Oekraïense vlaggen. Dus dat is gewoon ook hartverwarmend om te zien hoe wij hier in Nederland en in Limburg in bijzonder ook Oekraïne supporten. Ja, en op deze manier probeerde ik toch ook wel even mijn respect te uiten naar de Oekraïners toe. Ik ben er veel geweest, ken veel Oekraïners en wat ze daar doen. Ze vechten ook voor de vrijheid van Europa. Ja, dit is een hele leuke prijs, maar zakelijk gezien hadden jullie van de week een prijs met echt business impact. Hè? Ja, zeker. Ja, dat gaat natuurlijk niks boven de Gouden Asperge Award. Hè? Dat staat de Oscars misschien. Maar wij hebben gisteren, heel verrassend, de Familiebedrijf Award gewonnen. Voor het mooiste, beste, leukste familiebedrijf van Nederland met VBGO. En daar zijn we natuurlijk apen trots op. Ik en mijn 42.000 collega's. Dus weet je, dat is toch heel fijn, die erkenning van buiten, dat het werk wat wij iedere dag doen gezien wordt. Dat je in een wellnesscentrum kunt ontspannen in diverse baden, dat is vrij gebruikelijk. Maar hierboven op de Kouberg in Valkenburg kun je plaatsnemen in een wijnbad. En dat is toch wel innovatief te noemen.
standbeursjes van Wijndomein Sint Martinus in Veilen. En ik zat een glas wijn te drinken 2 jaar geleden. En wij weten natuurlijk alles van baden en hij weet alles van wijn. Ja. En we kwamen op het idee eigenlijk dat in Polen en Tsjechië heb je veel bierbaden. Dan zit je in de gerst, de hop en de mout. En toen dachten wij, kunnen we dat niet veel Limburgser maken? En zo hadden wij het idee om zijn pulp, wat voor hem eigenlijk een compostmiddel is, nog in te zetten voor dat laatste goede wat daarin zit. Al die antioxidanten die in dat schilletje zitten van die druif, om die nog te gebruiken voor je lichaam. Ja, en het werkt gewoon heel erg goed. Het is naast goed voor je huid ook een feestje, want je zit hier natuurlijk aan dat heerlijke Geuldal met uitzicht. Dus ja, het is echt een verwennerij. Wat je ziet, wij maken natuurlijk wijn van onze rode druiven en dan wordt er compost van gemaakt. Ja. En nu voordat we compost ervan maken, gaat het hierin en dan krijg je een heerlijke geur die uit die druiven komt. Maar daarnaast komen eigenlijk uit die schil zitten heel veel antioxidanten, heel veel kleurstoffen in en die zijn heel goed voor je huid. En als ze dan klaar zijn badderen, dan maken we er compost van. Dus eigenlijk hebben we een stukje er tussendoor gedaan. Eigenlijk past dat helemaal in ons duurzaamheidsconcept eigenlijk ook. Oké. En is dat dan een mix van verschillende druiven? Nee, het is gemaakt van Monarch. Dat is een druif die wij gebruiken in Olivier. Dus die wijn krijg je dan ook hier. En Monarch druif heeft heel veel antioxidanten en ook heel veel kleur. Dat is eigenlijk perfect voor zo'n wijnbad. Ja. En werkt het dan nog versterkend qua geur? Dat je erin zit en je drinkt hem? Ja, dat is heel grappig. Dat duurt natuurlijk, je zit hier een uur in. Ja, daar hebben we goed bij Thermie hebben ze er goed over nagedacht. Dan blijft een uur ga je erin, want die gaat steeds meer die reuk komt naar boven toe. Op een gegeven moment is het heel grappig. Op het einde dan ruik je echt aan het glas en aan het bad en dan ruik je bijna hetzelfde. Dus je zit dan eigenlijk in je wijnglas, zeg maar. Dat is wel leuk. En als nu iemand meer een witte wijnliefhebber is, kan dan ook een witte wijnbad? Nee, rode druiven hebben veel meer antioxidanten dan witte druiven. Ja. En qua kleur, ja, daar zie je helemaal niks. Hè. Dus een witte druif is een witte druif. Maar juist dat omdat je die rode druiven ziet, zeg maar, is natuurlijk wel echt iets meer, dat je er meer in zit.